count 'em. Goedemiddag, lieve vrienden. Het is vandaag alweer zondag, 15 september, 12:55. En vandaag over een week is er een diertje hier jarig. Ja, en dat is onze Frodo. Hé? Ja, nou. Ja, dan wordt hij alweer, zover ik weet, moet ik even van de week uitrekenen, 13 jaar. En dan moet ik even uitrekenen van de week, ja. Dus ja, dat komt allemaal goed. Vandaag gaan we weg. Want het is vandaag Fortenfestival. Ik weet niet of jullie daar wat van gehoord hebben, maar dat zal haast wel. En we hebben hier Fortkijkduin, dus dacht we even kijken of we daar binnen kunnen komen. Ja, en dan gaan we daar natuurlijk uiteraard even vloggen. Ja, dat gaan we allemaal doen. De koper gaat mee, dus er wordt sowieso gevlogd. En dan krijg ik wat is er binnen, van wie weet ik niet. Even koekeloeren. Koekeloeren, ah, van Karin. Hè, van het binnenland. Oh, nou, het zal. Ik krijg Niels binnen, maar dat komt ook wel goed. Ik zou zeggen, geniet van jullie dag. Gaan wij ook hier doen. We nemen jullie dus mee, tenminste ik neem jullie dus mee. En ik hoop dat jullie ook van mijn toertje en van de Fortenfestival zullen en mogen genieten. Dus ik zou zeggen, we spreken elkaar straks alweer als we weggaan. Ja meisje, ik weet het allemaal. Dus ja, ik zou zeggen, tot straks. Ja, lieve vrienden, ik ben tot zover klaar. Het is de zonnebril nog op en mijn pet op, ja. En mijn oortje in, die moet ik nog installeren op mijn telefoon weer. En Frodo even zijn melkkorrel van de grond. En dan is het gaan met die banaan. En jullie inpakken, ja. Kan moeilijk zo weg, hè. Het gaat een beetje moeilijk. Dus ik moet jullie even nog in die tas doen. Ja, eerst in een plastic tasje. Want het is vreemd weer, want dan wordt het bewolkt. Dus ja, je weet nooit wat er gaat komen hier in Nederland. Nee, ons kikkerlandje, de ene keer is het regen, dan is het zon. Dus we weten dat niet. Maar we gaan met die banaan. Ik zou zeggen, tot straks.
Ja, lieve vrienden, we zijn weer op Fort Kijkduin aanbeland, waar dus Fort een festival is. Maar dat speelt zich dus allemaal binnenaf. Ja, we hebben hier van die dingen. Tenminste, er staat er maar één. Maar het is eventjes €5 intrainen, daar heb ik het geld niet voor. Dus ja, mijn excuses dat ik er niet naar binnen ga. Ik denk liever aan mijn centjes dan zoiets. Ja, toch? Ik denk, ik zal het jullie even melden. Maar ja, dan rijden we eventjes een stukje door de natuur heen en zie ik weer wat moois. Dan pak ik de camera er wel weer bij en de GoPro die gaat weer aan. Dus ik zou zeggen, geniet ervan en tot later.
zag ik hier in de duinen, heel dichtbij, buffels. Wel achter een hek natuurlijk. Maar ze zijn nou dichterbij dan normaal. Normaal zijn ze veel verder weg. En nu zijn ze heel dichtbij. Dus ik blaad dat jullie even weer zien. Ik zie zelf amper wat door mijn camera heen. Mooi, hè? Ah, ik ben een vlogster. Is mooi, hè? Ik ga weer zitten. Nou, dan gaan we weer verder, zou ik zeggen.